Hoe installeer je een achterwiel met het automatic systeem? Maak de automatic kabel los door aan de connector te trekken. Verwijder beide asmoeren en fixeringen. Laat het achterwiel zakken en verwijder de riem van het voorste tandwiel. Om het wiel weer te installeren, leg de riem eerst over het achtertandwiel en daarna over het tandwiel voor. Schuif het wiel in de drop-out en monteer de fixeringen en asmoeren. Draai de asmoeren aan met 30 tot 40 Nm. Sluit de automatic kabel weer aan met het logo op de connector omhoog. Zo doe je dit. Thank you.